veel mensen van Ramon Hendricks. Ja, hier zijn we weer. Sorry dat de aflevering is zomaar, nou, vorige keer zomaar stopte, want dat was een klein probleempje. Ik had meer dan 15 minuten opgenomen, dus het is een hele tijd knip. Want ik kan geen 15 minuten, ja, kan wel, alleen dan upload je niet. En mijn doel was van, oké, je moet die diefstandschoen weer hebben. Waarom heb je 6 van die boeken? Heel veel werk. Eén shadow ingot nog. Dan ben ik al fucking blij. Ben ik fucking blij. Wat pluk is dat, shape of ingot of zelf een diefklof? God, komt er zo'n boekje? Echt, nou heb ik al 7 van die boekjes. Hoe moet ik er nou mee? Juwelerij. Kijk, dit is zo vies gemaakt, want dan stop je deze. Dan maak je meestal dat je wegkomt. Maar dan sloop je deze. Dan komt er een shadowblock tevoorschijn. En dat is dus fucking vies. Komt er gewoon weer zo'n kutboekje. Waarom steeds zo'n boek? Ik heb er nu al 8. Deze dingen kan je nooit veel hebben. Daarmee kan je, zoals al uitgelegd, kan je of schap op de map. Nee, maar dan kan je je dingetjes kan je een kleurtje geven. Wat bedoel ik met dingetjes? Juwelen. Oh mijn god, dit is nog niet meer leuk. Ook leuk zit een shango in het god. Dit wordt niet meer leuk, hè? 9 van die fucking boekjes. Niet meer leuk, hè? Oh, dan zit hier zo'n resin ding. Fucking te veel lag. Heel veel ores. Die, what the fuck is dat?
Oké, nu wil ik gewoon weten wat het is. Dat is Lidor. Nog meer Lidor. Lied. Ik kan het daar niet vinden, denk je. Ik zie wel goud liggen. Maar ik kwam om te kijken wat dit is. Wat is de uranium of iets? Uranium, ja. Uranium kan je hele leuke dingetjes mee. Alleen met uranium kan je heel veel. Alleen ik ga niet naar beneden, want mijn vertoog is het toch vol. Ik weet niet waarom ik zo dom doe. Ik kan niet eens opvinden zo verpast is dat ding. Ik zie jullie wel weer als ik thuis ben met nog Shadow Ingot. Eindelijk ben ik weer thuis. Yes. Nou, hier zijn we dan. Sticky Gessin. Uranium Ore. Dit zijn de ore chesten. Nou, met uranium ook. Daarmee kun je uranium maken. Ja, maar ik heb 2 Shadow Ingots, eindelijk. Yes. Ik weet ongeveer waar mijn hoofddoeken moet maken. Alright, Saving Cloth. Oké, ik heb deze. Uranium in die eigen. You cannot smelt this item. Ja, yeah, what the fuck? Waarom niet? Kan ik dat ook niet? Ik. Hoe kan ik geen uranium oor smelten? Oh, een schets hoor. Oké, als die even bezig is, ga ik. Hij had. Shadow Ore. 35 Shadow Ore. Nee. Kijk dan jongens. 35. En dan ook nog het dubbele ervan. Ik kan gewoon zoveel maken. Oh mijn godje. Hier, ik kan. Hier, kijk dan. Het is gewoon niet minimaal meer toch? Wat de fjuk. Fjukkeduk. Nou, eigenlijk, ik weet niet eens hoe jullie find eigen maken. Oké, hier stop ik. Oké, hier zit er best wel veel moois in. Hierin stop ik dus al mijn kristalletjes. Het zijn er ook niet zo weinig hoor. Nou, wat heb jij voor nieuwe aanbieding? Een Jewelers Crafting Table. Die steel ik ook wel eens een keer. Die heb ik ook al eigenlijk genoeg van. Ik heb er ook al 5 van. Hier stop ik gewoon al die tools voor Jewelers Craft. Dus, hier, en pedestal, cursed eye. Oh my. Komt het dan?
Ik heb meer van die melters nodig. Echt, en dan bedoel ik veel meer. Je hebt een bucket nodig, kobbel en een lava bucket. En dat wordt ook nog moeilijk te krijgen, want dan moet ik die een cave in. Nou, eigenlijk is het niet zo moeilijk te krijgen, alleen als ik meer gewoon heb dan... Dan heb ik nog wat aan die modders die daar heb liggen. En ik zie jullie wel als dit allemaal geregeld is.